Kopnap. Ook u kent binnen 1 uur Haags leren. Les 1. Hardop lezen. Eigenlijk was maar niks. Hele goede, lieve man. Integer. En Harry, ja, was het duiveltje in Marnix. Liefst zou ik er een cassettebandje bij stoppen om het te laten horen, want het is een prachtig accent, dat Haagse accent. Ik bedoel, je zou toch wel helemaal van het badhuis gepleurd zijn om je ergens zo vroeg op de ochtend de breuk te gaan sjouwen op het Rijswijkse plein. Hij is natuurlijk opgegroeid in een benoorde huis gezien. Zijn pa was kinderrechter. En hij heeft nooit echt Haags gesproken. Kankoa! Ja, dat zeg ik wel eens hier als ik kwaad ben, eerlijk gezegd. Van mijn vader was een vreselijk leuke papa. Ik kon me ook vreselijk in de maling nemen, maar daar heb ik verschrikkelijk leuke herinneringen aan. En je ziet iemand en je hebt de chemistry. En mijn laatste bundel, het plan bij nog, het erotische gedicht, Kankoa. Ja, dat is de eerste. Helemaal nieuw, plat Haags voor het eerst, fonetisch. Ver. Heel veel mensen hebben altijd gedacht dat Haags op mij gemasseerd was. Maar dat is gewoon pertinent een lulverhaal. Homo's. Als ik... Iets mis aan Marnix, behalve Marnix zelf, is het die koffie. Ik weet niet waar hij koffie mee zette. Er ging een heel pak Douwe Egberts in 1 espresso. Hey, weet je trouwens wel zeker dat je ruig bent? Ik sta hier al een kwartier en je hebt nog niet 1 keer allemaal gezeten. Hij was vriendelijk. Vriendelijk ook naar de mensen. Hij wilde ze niet teleurstellen. Ik vind het best lastig. Want als ik hier sta, dan hoort hij daar gewoon te zitten. Tyfusstering, kanker, syfilis, cholera, difterie, TBC, apenzuur, bronchitis, buikloop, puilenpers, difterie. Hij was toen ook al redelijk Haags. Ik heb mijn hele leven al getekend. Ik heb mijn hele schooltijd zitten vertekenen. Heel veel striptekenaars die hebben iets in die periode dat mensen gaan schrijven, meegemaakt, waardoor ze die functie die tekenen heeft, een vlucht van de werkelijkheid, dat ze die hebben vastgehouden. Wordt het opgenomen dit? Draait hij? Marnix was gewoon een jongetje in een mannenlijf. Ja, ik denk elke dag wel aan hem en ik mis hem elke dag. Hij denkt lekker bij zijn eigen. Laat ze maar de kanker krijgen.